Werknemers van Post Plaza in Ljouwen, het wel eens beziekje. Benamen kok Pieter Postma heeft in de jongzoeren lerst van stress. Als het eten op tafel mat en de dinerseel zit vol, dan wordt het hem soms te volle. Ja, op het eerste moment kan het wel zo wezen dat ik een keer mijn boet wil gooien, maar dat hak ik ook net zo vaak niet in. Nee, maar het is natuurlijk een hele wereld in de keuken, dat is wel vrij bekend, maar soms is het ook aan het schreeuwen of even te merken dat het net zo vrolijk is tussen de rest van die collega's. Postma krijgt een VR-bril op en moet een vulkaan blussen. Dat moet in 6 minuten gebeuren, maar verskate hindernissen. Het spul is tieren functioneel. Het zorgt ervoor dat je anders kijkt naar stress, dat is het eerste. En het tweede is dat je leert draaien aan de thermostaat van je stresssysteem. Dus je leert hem naar beneden te draaien en kalm te worden. En je leert hem omhoog te draaien en gestrest te raken. Want in allerlei situaties heb je verschillende stressniveaus nodig. Het gaat er net om dat je de spanning kwijtraakt en kalm wordt. Nee, zegt Maarsing, broek de stress, want je kunt er een soort aan hebben. Als je het slim doet, is stress gek genoeg zelfs gezond. Je groeit ervan. Iedereen weet dat je PTSS hebt, posttraumatische stress, maar je hebt ook posttraumatische groei. En dus na heftige dingen kun je beter gaan functioneren dan zonder die heftige dingen. Van Postma wacht het jong de drokte in de keuken. Denkt de kok dat het er wat rustiger onder is? Nou, ik zit nog wel stress aan op de drukke momenten, niet? Ja, zeker wel. Ik ben net wel eens in kwijt. Nee, dat net. Nee, het is geen wondermiddel, dat net. Maar best wat relaxter als toestroom bekomst? Ja, ik denk het wel. Misschien dat het wel helpen. Ja, ik denk het wel. Ja.